uit Toscane zijn beroemd geworden vanwege de Sangiovese druif. Ook beroemd geworden vanwege de blunder dat ze decennia lang de verkeerde kloon van de Sangiovese druif hebben aangeplant. Inmiddels is dat allemaal rechtgezet en deze wijn komt uit het Chianti-gebied, uit Toscane. Sangiovese dus, met twee andere druiven erbij, dat is even bedrijfsgeheim. Het geheim zit hem hier ook in het aantal maanden houtrijping. 16 tot 18 maanden houtrijping. En dat geeft veel evenwicht, veel structuur, veel smaak. Maar die houtsmaak gaat niet overheersen. Deze wijn is zo fruitig dat de combinatie tussen hout en fruit waanzinnig is. Een klassieke Italiaanse wijn die ooit een super Tuscan zal worden.